bij Kikker TV. Beach House 25 organiseert 26 augustus Lazy Monday. Op Lazy Monday wordt er muziek op het terras gedraaid. Veel mensen komen Beach House 25 op deze dag bezoeken. We zijn vandaag in Breskens bij Beach House 25, waar vandaag het evenement Lazy Monday wordt gehouden. Wat houdt Lazy Monday in? Muziek op het terras, DJ's, gewoon een lekkere chille sfeer. Een beetje toevoegde waarde aan het weer en voor de mensen hier zo. Wat is er allemaal te doen? Ja, er staat nu een DJ op het dek en straks komt er nog een DJ bij. En, ja, gewoon lekkere muziek en gewoon wat drinken, wat eten. En, met zulk weer komt dat goed, denk ik. Dus daarom doen we het eigenlijk. Kunt u nog iets vertellen over de Beach House zelf? Ja, wat moet ik erover vertellen? Ik bedoel, het is een strandtent en ja, je kan er lekker zitten, lekker relaxen, drankje doen, muziekje luisteren. Zijn jullie hier vandaag speciaal voor Lazy Monday? Ja, we zijn vandaag hier al speciaal voor het evenement, ja. Nou, het was natuurlijk een mooi weertje, zonnetje erbij. We wisten dat het gepland stond, dus dat gaan we eens gaan kijken. Hè. En hoe vinden jullie het hier? Ja, het is genieten, hè? Een mooi weertje, ja. Een drankje erbij, een muziekje. Ja. Komen jullie hier wel eens vaker? Ja, zo af en toe is als er wat te doen is en als het mooi weer is. Ja, vooral ook met de feestjes dan. En ja, een keer op een mooie avond, het zonnetje zit, na je werk, een lekker drankje doen. Zijn jullie hier speciaal voor Lazy Monday? Ja, we zijn hier speciaal voor de Lazy Monday. Ik had het op Facebook gezien en ik dacht dat was wel een leuke middag om samen iets met mijn vrienden wat te gaan drinken. Komen jullie hier wel eens vaker? Ja, we komen hier regelmatig, we wonen in Oostberg en eigenlijk alle mooie zomerdagen zitten wel bij Beach House op het strand. Wat vind je ervan dat je vandaag moet werken? Ja, vind ik heel erg leuk. Het is een gezellige sfeer, leuke mensen allemaal en goede muziek erbij. Dus het is heel aangenaam om vandaag te werken. Is het drukker als normaal? Ja, het is wel iets drukker. Je hebt wel een bepaald publiek wat op de Lazy Monday afkomt natuurlijk. Dus toch zeker in de loop van de dag zal het nog aangenaam druk worden, ja. Elke week hebben wij een kikkerstelling. Deze week is de kikkerstelling technologie maakt jongeren lui. Wij vragen de mensen om hun mening. De kikkerstelling van deze week is technologie maakt jongeren lui. Wat vind jij daarvan? Wat vind ik daarvan? Nou, ik vind wel dat de kinderen veel te veel zelf achter de computer zitten en te veel met hun telefoons de hele tijd zitten. Ik vind dat er wel eens wat mag gebeuren om ze naar buiten te brengen en zo. Maar denkt u ook dat het ze lui maakt doordat ze de hele dag achter de computer zitten en zo? Ja, dat denk ik wel, want veel minder kinderen die sporten ook en zo. Door dat, denk ik, te veel computerspelletjes. De voordeel. En er zijn toch ook voordelen? Ja, net zoals de computerspelletjes heb je ook wel sociale dingen. Zoals mensen die praten wel met elkaar door zo'n microfoontje en zo. Dus daar zie ik wel de voordelen aan. Maar ja, voor de rest. Ik denk dat er wel iets van waar is. En hoezo dan? Ik ga over vroeger praten. Vroeger zag je kinderen allemaal spelen op straat en spelletjes doen en weet ik veel allemaal. En ja, dat is niet meer, want iedereen zit met een telefoon of met een laptop of een tablet of weet ik veel allemaal. Ze doen gewoon niks meer. Er zit niet meer zoveel in. Maar het heeft toch ook voordelen? Ja, soms. Voor naar school gaan kan het voordeel nemen, maar voor gewoon thuis, nee.
De kijkersstelling van deze week is technologie maakt jongeren lui. Wat vind jij daarvan? Ja, ik ben het er wel mee eens, want jongeren gaan steeds meer achter een computertje zitten en achter een PlayStation. En die gaan minder voetballen en sporten, dus dat is wel slechter. Maar het heeft toch ook voordelen? Ja, technologische ontwikkeling is natuurlijk steeds belangrijker. Maar ze moeten wel een beetje fit blijven en dat ze niet dik worden. Een beetje sport is ook altijd goed. Nou, ze worden niet echt, ik vind niet dat ze lui zijn. Want ze zijn sociaal toch wel met elkaar constant bezig. Maar het heeft toch ook nadelen? Nou, het nadeel is dat bijvoorbeeld heel veel jongeren thuis zitten in plaats van dat ze buiten bezig zijn. Dat is een nadeel. Groep 8 van de basisschool Sint-Bavo uit Oostburg had voor de jarige juf een flashmob georganiseerd. Flashmobs zijn tegenwoordig heel populair, dus we wilden er graag bij zijn. Bring the action. When you hear this in the club, you gotta turn the shit up. You gotta turn the shit up. You gotta turn the shit up. When we up in the club, all eyes on us. All eyes on us. All eyes on us. See the boys in the club, they watching us. They watching us. They watching us. Everybody in the club, all eyes on us. All eyes on us. All eyes on us. I wanna scream and shout and let it all out. And scream and shout and let it out. We saying oh, we oh, we oh, we oh. We saying oh, we oh, we oh, we oh. I wanna scream and shout and let it all out. And scream and shout and let it out. We saying oh, we oh, we oh, we oh. You are now rocking with will.i.am in Britney, bitch. Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah. Bring the action. Rock and roll, everybody let's lose control. All the bottom we let it go. Going fast, we ain't going slow. No, no, hey, yo. Hear the beat, now let's hit the flow. Drink it up and then drink some more. Light it up and let's let it blow, blow, blow. Hey, yo. Rock it out, if you know what we talking about. Burn it up and burn down the house, house. Hey, yo. Turn it up and don't turn it down. Here we go shake the ground. Cause everywhere that we go, we bring the action. When you hear this in the club, you gotta turn the shit up. You gotta turn the shit up. You gotta turn the shit up. When we up in the club, all eyes on us. All eyes on us. All eyes on us. You see them girls in the club, they looking at us. They looking at us. They looking at us. Everybody in the club, all eyes on us. All eyes on us. All eyes on us. I wanna scream and shout and let it all out. And scream and shout and let it out. We saying oh, we oh, we oh, we oh. We saying oh, we oh, we oh, we oh. I wanna scream and shout and let it all out. And scream and shout and let it out. We saying oh, we oh, we oh, we oh. You are now rocking with will.i.am in Britney, bitch. Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah. It goes on and on and on and on. When me and you party together, I wish this night would last forever. Cause I was feeling down, now I'm feeling better. And maybe it goes on and on and on and on. When me and you party together, I wish this night would last forever, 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 forever. I wanna scream and shout and let it all out. And scream and shout and let it out. We saying oh, we oh, we oh, we oh. We saying oh, we oh, we oh, we oh.
Ja, vonden jullie geslaagd de flashmob? Ja. En denk je echt dat de juffrouw niks van wist? Ja. Ja, en hoe heb je het allemaal gedaan? Nou, sommigen hebben gezegd we gaan iets doen, maar we zeggen niet wat. Dus... En we hebben wel heel goed in de pauzes moeten oefenen. Het was heel veel werk om iedereen het helemaal te leren. En hoe lang heb je het geleerd dan? 2 weken? Nee, 2,5 week. 1,5 tot 2 weken ongeveer. En dat was de juffrouw de verjaardag. En mag ik weten hoe oud ze wordt? Wat voor leeftijd? 26. En waarom heb je het eigenlijk georganiseerd voor haar? Is het gewoon een superjuffrouw? Is het gewoon een leuke juffrouw? We doen altijd... we doen voor elk jaar wel iets voor de juffrouw. Ja. Altijd voor haar? Ja. En is er iets leuks aan haar? Of wat vind je leuk aan haar? Ja, ze is gezellig en ze maakt grapjes tussendoor en spelletjes. Geeft heel leuk les. En het is eigenlijk ook altijd vrolijk en daardoor maakt het de les ook wel leuker soms. Oké, hartstikke bedankt. Dat was een leuke flashmob. Dankjewel. Graag gedaan. Wat vond je van de flashmob? Ja, superleuk. Echt, ja, daar zijn we best wel veel werk in gehad, maar... ja. Had je het ook verwacht dat ze dit gingen doen? Ik wist wel dat ze iets van plan waren, maar wat precies, dat wist ik niet, nee. Nou, en je hoort nu hier de kinderen zo, dat geniet je er al van? Ja, dat is super. Ja, het is echt een leuke groep en ja, dat krijgen ze zo toch maar mooi voor elkaar, hè? En in een korte tijd ook. We gaan zo meteen nog spelletjes doen in de klas. We hebben vanmorgen al bingo gespeeld en nu dit optreden, dus één gezellige dag. Nou, veel plezier. Ja, dankjewel. And let it all out and scream and shout and let it out. We saying oh, we oh, we oh, we oh. Bij de sportafvalkant Zand werd de middag gehouden voor kinderen met diverse spelletjes. Het werd een spannende wedstrijd tussen jongens en meisjes. Zijn jullie er klaar voor? Ja. Wie er het eerst tussen de pionnetjes door is, hè? Ja. Allemaal je best doen. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. We gaan niet. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Als jullie dat zo, dan gaan jullie dat wel mee. Even wachten, ik heb er nog geen stap gezet. Zo, de jongens hebben deze keer gewonnen. 1-1. Nee, ja. Ja. Klopt, snel. Plaatje over. Ga, Megan! Op de grond teruggaan. 1, 2, 3, 4. Dat kan Lisa niet bij, Lies. 7, 8. 7, 8, 9, 10. Goed zo, Velden. Oeps. We zijn daarbij. Oh ja, merci. Ik heb hem opgeschreven. Oh, dat is goed. Kinderen gaan daar. Hoppa. Hopla. Nu moet je eraf stappen. Seconden. Moet je lachen? Netjes, hè? Ja. Ja. 29 seconden, dus zoveel scheelt het niet. Nee. Mijn naam is Danielle Tullemans. Ik loop stage bij de Roompotpark en ze hebben me gevraagd om hier te helpen met het zeskamp. En dat vond ik wel erg leuk om te doen, omdat ja, dan ben je gewoon met kinderen bezig, wat je daar ook hebt. En ik vind het leuk om kinderen te vermaken. Gaat het goed met de zeskamp tot nu toe? Ja, het gaat heel goed. De meisjes staan helaas achter en de jongens die staan voor. Maar... Rechts, links, rechts, links, rechts, links, rechts, links, rechts. We zijn er! 2 minuten 28! Wow! Wow! Zwaar trekken! Kom op! Trekken zwaar! Jamie! Kom op! Trekken zwaar, trekken! Kom op, Jamie! Trekken zwaar! Hij staat niet! Dat bijna! Ja! Hoe zijn de ploegen verdeeld? Jongens tegen de meisjes. En vind je dat een goede verdeling? Ja.
En wie gaat er winnen, denk je? De jongens of de meisjes, ik weet niet. Meisjes denk ik vooral. Ja, tuurlijk. Ja, lopen, lopen. Lopen. De volgende. Stoppen. Af, wie is er staan? En wie heeft er gewonnen? De meisjes! Dank Kikker TV! Dit was Kikker TV. Bedankt voor het kijken en tot volgende week.